Door de tropische temperaturen was het maandag zweten geblazen tijdens de kermiskroegentocht. Toch hield dat de deelnemers niet tegen. We hebben meer kaarten verkocht dan vorig jaar, dus de mensen laten het er niet bij zitten. Die komen gewoon, nou, dat is ook heel erg tof. En misschien komt het wel door de vele waterpunten die we hebben neergezet. Zou het? Ja. Waarom vonden jullie het dan belangrijk om een hitteprotocol in te stellen? Nou ja, ik denk als je kijkt naar deze zomer. Het is al wekenlang droog. Het is al heel erg lang heet. En ik denk dat in Nederland al heel vaak hebben kunnen zien bij festivals dat er hitteprotocollen zijn. En dat dat dan ook heel erg goed werkt. Dus ja, logisch dat je dan met ruim 4000 kroegentochtgangers ook een hitteprotocol gaat voeren. Is dat dan de eerste keer dat er sprake is van een hitteprotocol? Ja, volgens mij wel. Ja, ik heb dit toch liever dan regen. Ja, dat zeker. Hebben jullie er dan ook een beetje op gelet of de waterpunten al gebruikt worden? Ja, wij zijn vanmorgen druk bezig geweest met de uitgiftes. En ik heb wel al veel mensen gezien met hun eigen flesje die het water aan bijvullen waren. Dus er wordt echt wel veel gebruik van gemaakt. Ook om elkaar af en toe een beetje nat te maken volgens mij. Maar met deze temperatuur vindt niemand dat erg. Ja, volgens mij drinken ze toch liever bier. Ik ben bang dat de meeste bonnetjes toch gebruikt gaan worden voor alcohol inderdaad. Maar ook dat. De kroegentocht start om 1 uur en eindigt om 8 uur. Stel dat je 12 biertjes drinkt, dan kun je die wel mooi verdelen over de hele dag. En verdunnen met water, hè? Gewoon lekker verdunnen met water. Ja, heerlijk is dat, hè? Doe je dat vaker, Pijn? Ja, ik wel. Ik drink altijd 1 biertje en 1 water. Ik ben nog wel heel verstandig. Ik ben ook al 52, hè? Heerlijk. De deelnemers zelf kozen toch liever voor een biertje. Zijn jullie dan net zo fanatiek met water drinken als met bier drinken? Nee. Ja, ik wel. Ja, het bier gaat er toch makkelijker in dan het water natuurlijk. Dat hoort er ook wel een beetje bij. Dus ja, nee. Ja. Ik weet niet hoe het met de jongens zit, maar ik heb vandaag nog geen slokje water genomen. Nee, dat is zonde van het geld. Water? Wat is dat? Hij zei dat je sowieso water zou drinken vandaag. Ik heb nog helemaal geen water zien drinken. Ik weet niet eens wat water is. Hij weet niet hoe die water moet spellen. Zeker. Hij is al half leeg, hè? 4 kroegen, half leeg. Dat is goed zat. Denk je dat je vandaag meer drinkt of zweet? Meer drinken natuurlijk. Ja, we hebben genoeg om af te koelen. Drinkt. Want drinken kunnen we best goed namelijk. Ja. Ik zweet normaal niet zo heel veel, dus ik denk dat ik meer ga drinken vandaag. Sowieso meer zuipen. Kijk, weet je wat het is? Je drinkt het en je zweet het gelijk weer uit. En dat is de key van de dag vandaag. Je moet gewoon veel drinken, zodat je veel zweet. En dat gebeurt aardig, moet ik zeggen. Meer zweet, denk ik. Het loopt overal onderuit nu. Dat is niet fijn. Maar we gaan wel door, hè. Het is pas dag 3 nou. Lijkt het goed? 3? Ja. 4? Voor mij 4. Dus nog 2 hierna en dan zijn we klaar. Droeg je dan meer uit van de zon of van de alcohol? Van de alcohol. Beide. Mama zegt van de alcohol, maar ik zeg van de zon. En kijken jullie meer uit naar de volgende kroeg of naar de airco? De volgende kroeg, ja, een beetje hitte laten we ons niet tegenhouden. Nee joh. Zeker niet. Nou, ik denk nu de volgende kroeg. Maar vanavond wel de airco thuis. Meer naar de volgende kroeg eigenlijk. Nou, we staan nog een beetje droog vandaag, want het is nog best vroeg. Dus ja, er moet nog wel veel bier gaan vloeien vandaag. Wil je eerlijk antwoord? Airco. Maar kroeg is ook wel leuk hoor, kroeg is ook wel leuk. Kroeg gaat er ook wel mee door. De volgende kroeg. Ja, de airco boeit me niet zo. Nee, het gaat hier om, hè. Het is een kroegentocht. Dus alleen maar buiten en niet binnen. We zijn hier niet voor het strandje te pakken, hadden we beter ergens anders in kunnen gaan.